tussen alle redens en kleen is hij zelfs misschien wel het grootste museumstuk. Na 34 jaar had Mr. Reetriep Museum Gauke Bootsma ermee op. Maar ja, geen zwaar ja, want zijn band die neemt het oer. En Jeroen Dekker is toch een reclame over zijn robotsysteem een bekende Nederlander aan het worden. En wij waren nieuwsgierig naar deze Fries om u te wat doet hij eigenlijk? Goeie, dit is Bient op de dag dat de provincie de REC in Haas financieel flink oppakt voor tal van missers met de te hege dioxine-uitstoot van oktober verleden jaar. Ja, voor dus bij het provinciehuis is Miranda Werkman in Ljouwert. Miranda, de critici van de afvaloven die voelen dat de REC in Haas al volle jeder oppakt worden matten hier. Nou luidt er dus een dwangsom van tonnen, maar wat voor signaal jouwt de provincie daar nou eigenlijk mee af? Nou, Roelof, dat betekent in elk geval dat er oetredings constateerd binnen, terug de provincie als tafersjuchthouder, op die 1 en 2 oktober, tijdens de storing waarbij de verhegen dioxine vrijkwam is. Ik neem ze nog even, die oetredings, de meetapparatuur die tijdens een storing meet die het net. Een screring van koolmonoxide, de oven mat tijdens de storing binnen 4 uur uit, dat slag ik net, dat worden 9 uren. En de actieve kooldosering waar net omzet en dat betekent vrij vertaald dat er eigenlijk net filteren waren. Dus dat tijdens de storing onfilteren de boel naar boeten kwam. Een meestelijke fout, maar die is vervolgens ik net melden en dat is dan de 5e oetreding. Nou, als zij dat nog een keer doorgaan, dan maakt het de boete, zo'n 615.000 euro. Ja, dit is dus echt wel een maatregel die de provincie nou neemt. Naast mij deputaire Michiel Schrier. Ja, als we dan beginnen met die eerste oetreding, de kooldosering die het net onzet is dat vaker gebeurd, mijn storing? Zover ik weet is dat nooit gebeurd. En het is, hij heeft niet aangestaan tijdens dat er afval in de oven verbrandde inderdaad. En uiteindelijk heeft hij over 12 uur is hij in bedrijf geweest voordat ze erachter kwamen. En toen hebben ze hem aangezet. En dit voorval hebben ze niet gemeld aan de toezichthouder en ons als handhaver. Maar hoe ernstig is dat? Nou, wat we wel zien is als de oven in bedrijf is, dan lijkt het gelukkig dat de vorming van dioxines niet plaatsvindt, omdat de temperatuur van de oven hoog genoeg is om dat te kunnen voorkomen. Maar het is natuurlijk nooit goed, want je wil ook dat de laatste restjes van dioxines die nog eventueel aanwezig kunnen zijn in de rookgassen, dat die er ook worden uitgehaald. Ja, en juist tijdens een storing is het van belang dat die kooldosering goed is, toch? Ja, tijdens een storing is het in ieder geval belangrijk dat je daar op een manier gaat kijken van hoe kunnen wij voorkomen dat die dioxines in de lucht komen. Ja, en weet je zeker dat het net vaker gebeurd is? Zover de FUMO weet is dit niet vaak gebeurd en was dit een menselijke fout. En de Omrin heeft nu ook maatregelen genomen dat tijdens het in proces zijn van de oven dat die actief koolfilter niet meer uit kan staan. Kan het ik wijzen dat dit een bewuste keuze was om die net om te zetten? Ik denk niet dat er een bewuste keuze is. Dat kan ik mij helemaal niet voorstellen wat voor belang iemand daarbij zou kunnen hebben. Dus dat denk ik zeker niet. Hoe ernstig binnen de oetredings die je nou constateerd hebben, vind je ook? Nou, ik vind het ernstig genoeg om daar een last onder dwangsom voor op te leggen. Om te kunnen voorkomen dat er in de toekomst, in ieder geval als er weer een storing is, dat die dioxinepiek die er nu is opgetreden, dat niet meer kan gebeuren. En daar vergen wij de Omrin ook dat zij met een plan komen en hoe zij dat in de toekomst willen voorkomen. Maar de kennis van nou, hier in de bewoners informeert worden op het moment dat het gebeurde? Nou kijk, dat er echt een dioxinepiek is geweest, dat is gelukkig aan het licht gekomen door die continue dioxinemeting. Dus dat is heel goed dat we daar een jaar lang die meting doen. En dan zien we juist dat dit gebeurt. Maar deze storing, de laatste storing, was wel een andere storing als eerdere storingen. Dus je moet ook per storing kijken van wat de gevolgen zijn. Naast jou zit Rets van der Honing van GreenLinks, kritisch volger ik. Interpellatiedebat, heb ik omvregen. Wat vind jou nou van de maatregels die je het onkondigen binnen? Nou, dat is een goed begin. Het is ook heel erg nodig. Want er is erkenning nou ik voor het feit dat er bij de Omrin snel en dan echt iets misgeeft. Dus dat het net alleen maar een vervelend gevoel is van de mensen die eromheen wegen. Maar dat er snel dan echt iets aan de hand is. Dat daar nou echt in optreden wordt. Dus het is een goed begin, maar we zijn er nog net. Wat moet er nog gebeuren dan, vind je ook? Nou, wij vinden sowieso dat de hele vergunning
Dat is met eigenlijk een APK loslaten worden. Ze wil de inhoud van een vergunning, want er wordt allerlei nieuwe zaken verband. Dus is over daar op bouwt. Kan die goed handhaafd worden? Zullen we dan even zal ik zeggen of het over technisch helemaal inwaarder is. En of de nieuwste technieken daar wil inzetten. Daar is steeds onduidelijkheid over. Maar wat nog het meest verhoren met, dat is de informatievoorziening. Elke keer worden de denkjes achterhouden. En elke keer komt ze erachter dat het toch krek weer wat oorzetten heeft. Nou, ik weer. In oktober is het gebeurtendioxine uitstoot. Dat is constateerd door een meetkastje in de piepen. Door de externe meting, zeg maar. En pas toen was het duidelijk wat er gebeurd is. Tot die tijd het om maar in het stilhouden. Dat kan echt net. Wat een vraag. APK op de milieuvergunning. Is dat een goed idee? Wij gaan nu in het tweede deel van het onderzoek gaan wij in ieder geval goed bekijken van hoe zit de installatie in elkaar en gaat alles volgens de vergunning. En ik weet niet in hoeverre wij kunnen eisen van de Omrin dat zij een APK op een vergunning doen en dat op die manier geregeld wordt. Maar wij gaan wel heel goed kijken van wat kan de Omrin eraan doen en wat loopt er mis in de oven en wat kan eraan verbeteren. Nou, de eerste Roelof, dit verhaal is nog lang net oer. De provincie zal in elk geval nog verder onderzoek doen naar aanleiding van die storing op 1 en 2 oktober. Ja. Nou, we zullen wat extra rond op het bureau voor die romje voor al die dossiers. Daar jaren we dus meer over. Ja, nou even over Assen, want dan zullen we zien naar een reportage over de stilte in de grijden. Want het ijs zie je maar, ik dit hier weer net. En ja, die echte veldman, die vielen dan die stilte echt in haar het. Ja, nou deze man aan tafel, want het kan wezen dat jou hem al herkent hè. En dat kan kloppen, want je kent hem hiervan. Moet je je voorstellen, het is van origine een Fries en Limburger samenwerken en dat gaat heel goed. Wij pakken pakjes in voor webwinkels en dat doen we op onze eigen hele unieke manier. Elke ondernemer wil vooruit. Zo wilden Jean en Jeroen een bijzondere investering doen om voorop te blijven lopen met hun bedrijf. Onze droom is dat er dus allemaal honderden robotjes hier rijden om die orders te pikken. En nu zijn we op weg naar Oslo en dan gaan we kijken naar de machine die we hebben gekocht. Oh, wauw. Gaaf dit. Kijk ze gaan, jongen. Ja, een zakje in het wezen dat een lippenhuister een peer hier letter als hij al je carrière maken heeft. Dus in een reclame zit van de Rabobank. Jeroen Dekker, dit is de besto van die bedrijf Active Ends, maar die compagnon. En dan liet je me eigenlijk een heel mooi bijzonder verhaaltje van hoe je hem yield nodig hebt en dat de Rabobank daarin helpt. Maar dat je hem een fantastisch systeem keep kennen. Want zij herkende ik, hè? Verneemst u dat? Dat is nog steeds een bekende Nederlander wist? Mensen die ik ken, in mijn directe omgeving, die hebben het er wel over. Maar ik word niet herkend op straat, gelukkig. Nee, nog niet. Maar hij is vaak te zien. Heel vaak, ja. Hij was iets van 600 keer getoond. Dus dat wie net de bedoeling voor die? Of? Jawel, ik vind het fantastisch. Maar het is zondag ook gedaan met de reclame. En dan is daar wachten of hij nog eens op de buis komt. Okay. Het was een heel leuk traject en voor ons bedrijf is het ook heel goed geweest. Dus ik heb er zeker geen spijt van. Ja, laten we het maar eens even hebben hoe dat bedrijf Active Ends. Je pikken orders voor webshops. Hè. Je krijgt een heel soort webshops die bij je dan bestellen. En je zwaar dat het bij mij komt. En je hebt 2,5 miljoen euro nodig voor een systeem. Wat is dat voor systeem? Nou, je moet je voorstellen, we hebben 70 webwinkels als klant. Hè. We hebben een heel groot magazijn. En daar zetten al die webwinkels hun voorraad neer. En dat staat allemaal op planken nu. En dat is niet efficiënt, want je moet daar heel erg veel doorheen lopen om al die producten te verzamelen. Dus toen zagen we een systeem, dat een soort grid met bakken, 30.000 bakken, waar je heel efficiënt dus die producten in kan opslaan. Waardoor je minder vierkante meters nodig hebt. Waardoor je heel veel sneller kan orders verzamelen, stofvrij, met minder fouten. Dus dat gaf heel veel voordelen. En daarom hebben we dat systeem gekocht. Ja, want je mist zelf net een webshop. De webshops die binnen dus bij hem en alles stiert daar dus ook. Ja. Welke webshops mag ik dan nog denken, Big Leaks? Bekende, we doen een webshop voor de VPRO, VARA, BNN. Een webshop voor Hallmark, maar ook Lovies, Fresh Cotton. Dat zijn dan pure players, zoals dat heet. Die zijn alleen online en die hebben geen fysieke winkel bijvoorbeeld. Dus het zijn er 70 verschillende, dus we hebben er heel veel. Nou, en dan komt de Rabobank, die maakt het een soort van documentaire. Hè? Want het is 2 mini-docus in een reclamemix. Nou, dus zullen we even naar de filmpjes zien, want dit hier is nog net zin. Dit is een stik. Een tijdje geleden stonden we hier met de opnames van de commercial. En toen zag het er heel anders uit. En nu zijn ze al veel verder. Binnen een aantal dagen wordt er begonnen met de bouw van de autostore. Een heel spannend moment voor ons. Ik lig er eigenlijk nooit echt wakker van. Niet van de investering aan zich, niet van het geldbedrag. Maar wel of het allemaal gaat werken en lopen zoals we bedacht hebben. En
In ons hoofd klopt het allemaal en ik zie die robotjes al rijden gedachten. Maar ja, die efficiëntie die we gedacht hebben ermee te behalen, dat moet wel nog waargemaakt worden. Ja. Nou ja, dit is het dan? Ja, dit is een achtergrondfilmpje dat online staat. Oké, het is nog echt clear, maar die documentaire. Ja, nu is het klaar. En reclame, oké. En hoe ver ben je? Is het er al? Ja, het systeem staat, de grid staat, de robotjes staan erop, alleen het draait nog niet. Het gaat 1 april gaat het echt in werking. Ja. Ze zijn nog bezig met IT-koppelingen en techniek. Ja. Hiest u dit als liedjonkje in Lippenhuizen, hiest dat als dream om sites te creëren? Of wanneer is dat ontstaan? Nee, dit natuurlijk niet, maar mijn ouders waren ondernemer. Dus je hebt het ondernemersbloed wel meegekregen. Mijn zussen zijn ook allebei ondernemer. En dus je weet wel dat je op een gegeven moment iets gaat ondernemen. En dat is in mijn geval altijd e-commerce geworden. Dus vanaf het begin ben ik met internet en webwinkels bezig geweest. Eigenlijk vanaf het eerste begin al? Ja, vanaf 1996. Toen had je de eerste webwinkel in Nederland op internet, shop.nl. En daar ging ik stage lopen. Dat voelde direct van, oh, dit is iets nieuws. Dit is iets, daar wil ik bij zijn. En dan ben ik uiteindelijk directeur van geworden. Mede aandeelhouder. Nou ja, zo gaat het balletje dan rollen. Ja, dus hij is eigenlijk een van de mannen die te verzwaren dat al die winkels leeg staan. Of net? Ja. Denk je het net? Het krijgt even door de hand. Ja. Maar krijgt dat verwiet wel eens? Wel eens, maar ik denk dat zonder mij, mijn persoon, het hele internetwinkel ook al een vlucht had genomen. Dus maar ja, goed, ik werk daar aan mee, maar ik denk dat dat niet slecht is. Ik denk dat er een stuk van de consumentenbestedingen verplaatst naar internet, inderdaad vanuit de fysieke winkels. En ik zie niet in dat dat slecht is. Ik stel ook heel veel mensen te werk die misschien inderdaad minder nu in de winkels werken. Dus het is een verandering. En verandering is goed, dat juich ik toe. De verandering is van alle tijd. Dus, ja. En de laatste verandering, want dit gaat dus een stuk rapper, maar dat nieuwe systeem. Ja. Wanneer komen de drones? Ja, Amazon is daarmee bezig. Die zetten wij voorlopig nog niet op het dak. Ik denk dat het wat duur is om met drones te gaan bezorgen. Maar het is natuurlijk wel een hele leuke gimmick en het is leuk om publiciteit mee te halen. Maar ik zie dat nog niet direct, dat je een boek bestelt bij Bol en dat er een drone op je dak gaat landen. Dat zie ik nog niet zo snel gebeuren. Okay. Nou, in ieder geval, als het betocht wordt, dan bestel er vast bij. Ja, zeker. Als eerste. Oké, dan houden we die in de gaten. Oké. Ja, het is nog voor de tweede jaar achterrecord dat er geen lippaaien zocht worden maaien. Ja, en het is eigenlijk maar heel dol vraag of dat ijsziekje een eerwer tastien wordt. Nou, verleden jaar doet de Grijden ook al gebied wie een voor ijsziekjes. Maar er biedt een reportageserie over het verdriet van de Veldman. Zo lag het loon erheen in maart vorig jaar. De vrouw wie voor de vogels, de ijszieker vliegt thuis bij de morgen op. Het zou maar van een ier wezen, maar het begint erop te liekjen dat de Veldman bijzet worden kan in het mausoleum van oude culturen. Of is er nog hoop voor hem? We zoeken waarom. Nou hoe het veld onveelde in de ijsziekerstijd van 2015. Doet er voor het eerst geen ijs zacht waard. Er zitten nog een hele ploeg skriezen, die ben correct omgekomen. Die zitten hier in die pool hier, die voorom. Ja, dat ben de skriezen, de eerste skriezen. Goele docht er misschien nog krek net, maar het het van Wieberen Bruinsma blied het. Maar jocht en reden kan hij hem een echte veldman nemen. Viskje, jaaien en ijsziekje. Het is het inwezen met de elementen, maar die oerkrijft. Als dat in een mensje zit, is dat van jongs af aan. Dat is zo'n mooi gevoel, omdat je huid en je paken dat ik al dien, die gaan de grote verhalen door. En dan denk je, godverdikke, nou jij ik bij die ploeg, ik ken hem, ik vinden. Ik heb een leerpaai vinden, nou, dan ben ik grootskop. De veldman moet hem vrij vielen kennen. Dat is zijn ventiel tegen de maatschappij-druk. En een verbod op ijsziekjen, dat is voor hem als de vrede van Versailles. Hij moet het accepteren, als een generaalsovereenkomst na een loopgravenoorlog. Maar het viel als een dolkstjit. Want de veldman weet dat net hij, maar vooral de moderne loonbouw, de onstichter van het kweeën is. Wilst hij krijgt, maar naaizorg zijn volle goedsdocht voor de graaidvogel. Wat vooral zeer doet, is dat je net vrij het veld meer in de warmte kennen, oerelwee en kansjes joggen, daar is even heen, daar is even rustig achter een hikken te zitten. En dat vind ik ook griezelig spietig, want het heeft mij heel volle goeds gebracht, het ijsziekje. Ik hou ook griezelig van het veld, het zit heel diep in me. Nou, en vooral die heren, ja, dat vind je zo mooi. Dat kan, en zeker in deze gestreste wereld van het worden, waar alles gehaast is, rare oorlogen, toestanden. Ja,
ik vind dat ook griezelig spijtig en ik zou het net missen kennen, want dit is voor mij wel rest en genot. En zo zit de ijzieker Veensen in zijn eigen vrijheidsdrang. Nee, het gaat hem eens heel dan niet om dat eiken. En ja, hij wil stomme graag mooi denken en mooi werkje om het van de ondergang redden van Skries en Liep. Maar het rucht op eigen inschog inlevering, dat krijgt er maar zijn gewisse net kleer. Krijgt die ijziekers, dat binnen de eigen en de eren van het veld, de mensen die echt kennis hebben. En dat die een paar eikens meenemen, nee, dat is absoluut het punt net. En ja, dit is zat wij het joggen. Daar komt ik nou jeugd achter u zo aan, dat ik beleven wil. Dus ja, ik hoop dan ook ooit een keer pakken dat ik mijn liefsband daar ik in meenemen ken. En dat die daar ik van genieten ken en vooral dat je dat oerdragen kennen. Ja, nou in elk geval de komende jaren net. Ja, het is het mekka van de Retreat-vraat. We hebben het dan over het Retreat-museum in Hilpen. Gauke en Grete Bootsma die binnen het hart van dat museum. Maar die zullen nou zo'n Pieter en de twee zussen het stokje oeien na 34 jaar. Welkom heren, zoon en Heid. Binnen altijd moeilijke momenten, denk ik, dat je bepalen moet en besluiten met je zeggen, nou, we doen het meer. Wanneer kwam dat voor jou? Nou, daar ben wij eigenlijk al jaren mee bezig. Er moet eens een keer een opvolger komen, maar zij moeten er zelf weer klaar voor wezen. En die we hier nou om te zeggen van, nou ja, dat moet een uittocht worden, doen we het net. En ja, ze krijgen steeds meer interesse natuurlijk, mee helpen en mee inrichten. En ja, dan, en ja, als 24 hier bent, dan wordt het tijd om te zeggen van het stokje moest overdragen. Ja, maar ken het fysiek niet meer? Of wat, nee, dat nee. Of heb je nog van al dit oude gwot altijd ertussen te zitten? Helemaal niet. En ik hoop ik er nog heel lang bij tussen terugkijken kan, want ja, ik vind het geweldig. Met al die rieders praten, al dat mooie spul wat ze dan verzamelen heeft. Nee, dat is prachtig. Het is net makkelijk, Pieter, jong, die taak die je hem krijgt. Want je moet er zelf een soort van reliquie vervangen. Want dit is toch Mr. Retreat Museum? Ja, en dat bloedt het ik. Zolang het dat allemaal goed gaat, dan bloedt er mooi bij ons in het museum. En dat geldt ik voor mijn mem. Die staat altijd mooi achter de toonbank, de mensen welkom te hitten. En ja, dat bloedt mooi. Maar ja, wij nemen nou de eindverantwoording. Want je zegt vaak een museum, nou ja, dat is een stichting en dan ben je een soort vrijwilligers. Maar dat is echt een bedrijf, hè, bij je? Ja, wij zijn een bedrijf. We hebben er nog een restaurant bij. Pannenkoekrestaurant, koffiekamer. Ontvangen we een soort groepen. En we hebben natuurlijk het heel beschilderwerk. En we zeggen altijd, dat is ons beroep. En het museum is een uit de handronde hobby. Ja, nou, een passie, kun je wel zeggen. Ja. Wij zeiden van, nou ja, laten we dan, als dit een soort van aski is of het stokje oerdragen, laten we dan zeggen, Shinai, die attributen waarvan je het hudde begint te slaan. En dan hebben we jou ook gevraagd, van wat is nou dat ene wat ergens luidt, wat jou rekt? En dat luidt je voor, hè? Kun je het eens pakken? Ja, nou, het is dus... ja, maar ja, je zag je mensen kunt wel wat is dit? Net altijd het mooiste, maar het verhaal vaak achter het goed wat in het museum heeft. Dit is een ijzer, een houten schaats dus, die mijn broer, die is IJsselmarvisker, in de netten hier. En ja, dat is natuurlijk een prachtig verhaal, hoe je dat er komt, hoe je dat... hè? En dan poetste hem eens op en droeg het alle. En dan komt er in het museum te lezen. En dat verhaal erachter, maar dat is net alleen nog geen mij, dat is ik mijn oren dingen. Ja, maar deze, want dat vind ik wel bijzonder. Het dream je dan van een rieder die het op de IJsselmar onder het Riedenwest had en die reed verlenen had en toen begon het ijs te raan. Het zou kennen. Maar het hoeft net een rieder te zijn. Zo hier vroeger de visjes visken ik onder het ijs. He, de netten, een gat in het ijs. En het kan best wezen dat die er op het ijsland hebben dat het te wetten raken is, die redens. Maar dit is dus een hele bijzondere. Dit is een hele bijzondere en dit zeg je van rond 1600. 1600 zo. Ja. Mooi. En wat is dan? Want toch is het ook al die redens bij die leven. Welke is het voor jou heel bijzonder? Dit soort redens, dat is wel een mooi verhaal. Maar even denk ik deze kant een beetje op zien letten, ja. Dit soort redens maken mijn huid dan skin, achter in de scheuren bij hem. En dan weet ik een jonkje van hier is 14, 15. En dat vond ik prachtig. En dan ik een stuk scheurpapier erbij. En dan vertelde me hoe die redens, daar ben de koningin redens met die mooie koperen bladen en de Friese redens. En ja, skinmaatje, mooi maatje en prachtig. Daar ben verhalen over te vertellen en wat zou het mooi zijn. Dat is een tentoonstelling van maatje kennen. En zo,
Ja, zij ging naar verder natuurlijk. Hoe oud wie is dat dan, als dat bij hem ziet? Nou, wie hier is 14. En maar vertellen, en maar oerdragen. Ja. Elke smeet, elke reetmaker die hier een merkje natuurlijk waar erin staan van meer dan 100 reetmakers aan in Friesland. Dat is eigenlijk onbegrijpelijk grote fabrieken, maar de smederijen die ze hier is. En dan verzamelt ik van elke smeet hoe staan een paar redens hebben. Nou, dat weer dan het begin. Maar ja, dan komt ze verder met mooie krulskaarsen en die zilver. Ja, dit is echt prachtig spel. Ja. Dat is ook een beetje wat omheen gewoon. Ik weet niet of ze dan... dit zijn de redens van... Baron van Woelmond. Dat nog, ja, ik let hem maar weer even lezen. Ik lees hem maar weer op tafel. Ja, of ze kunnen misschien zeggen, dit is het. Ja, ja, dit ben hele mooi, hè? Dit is heel duur, denk ik. Ik vind de Rembrandts onder de redens. En zij zijn zich bekend door de hele wereld. En ja, die hebben wij dus op een kop tikt. Dus dat is met het tafereel, wintertafereel erin, een levensboom, de familiewapen erin. Ja, dat is natuurlijk alle keer... ja, dit ben de... daar wil je warm van. Ja, dit is elke verzamelaar die zal dit heel graag hebben. Herken je dit? Herken je dit? Ja, die passie? Mijn hart begint ook wel harder te kloppen van schaatsen. Ik woonde aan de vaart in Lippenhuizen vroeger. En dan schaatste ik naar Gorredijk, waar ik op school zat. En dan de schaatsjes achter in de tas en dan verder te voeten. Dat is bijzonder, hè? Schaatsen is altijd wel... gaat mijn hart. Maar ik de oerdracht van het vak, hè? Want dan zou de krek al mijn ouders ben ik ondernemer. Ja. Zit dat dan wat in het bloed of hoe moet je dat zien? Ja, ik denk dat dat een droom is, hè, voor een vader, dat zijn zoon de winkel of het museum overneemt. Ik heb ook 3 zoons, dat lijkt mij fantastisch later. Is dat een dream die uit komt, dat je bijna toenemen kennen? Ja, zeker. Maar kijk, dat hij zei, het moet wel wat in die zitten, het ondernemerschap. Mijn huid wie IJsselmaarvisker, dus een vrije vogel altijd. En die weer altijd voor hemzelf bezig. Mijn broer is nu IJsselmaarvisker. En ja, dan bij een baas, wij moeten vrijheid om ons heen hebben. En eigen dingen ontwikkelen. Maar is dat met Pieter Ekse? Ja, met Pieter Ekse. Wat kent Pieter nog zo goed? Waarom is hij de goede man? Nou, ze kan beter met mensen omgaan. Ja? Hoe is dat? Ja, dat is net zeggen, maar het is voor zei. Ja, dat is echt de jeugd erbij, maar de computers en met dit en met dat. En, ja, dat kennen wij allemaal net. Dus nee, ik heb het volste vertrouwen in dat het hartstikke goed is. Ja, maar hoe zul je hem nou vervangen? Want dit is een man, die hele holle zit vol met al je verhalen. Die wist ook net. Hoe is dat wel? Nou, ik weet het voor een deel natuurlijk. Ja, dan moeten we natuurlijk, we hebben een soort verhalen opschreven over bepaalde redenen wat dit betreft. Maar er zijn heel soort redenen die hebben wij gekocht. En daar ben ik wel mee geweest op paard. Ik ben naar antiekveilingen en andere dingen. Ja, achter elke PRE zit een apart verhaal. Maar ja, dat hoef je net al in het museum natuurlijk. Of mag je die eigen passie ziek je, die eigen verhaal, die eigen verhaal. Ja, nou dat is wel heel belangrijk, ja. Dat is wel heel belangrijk. En wat ik geleerd heb van mijn huid daarin, dat moeten we natuurlijk mooi nemen. Ja. Nou, en mijn 2 zussen die doen natuurlijk ook mooi in het bedrijf. Ik doe het net alleen nog. Nee, dat is mooi. Nou, het bloot in elk geval in de Boortsma hoeken. En krijgt hij een lietshoekje? Krijgt hij een mooie vitrinekast? Ja. Ja? Als reliquie? Ja. Nou, hij weer vierde van Quarterbaan in Friesland. Dat kan wel een mooi stukje. Dus ik heb wel even een lietshoekje van Maatje. Oké. Nou, ik vond het altijd leuk. We waren altijd hartelijk ontvangen. Dat het zil net oorswijs. Nee, dat is zeker net oorswijs. Oké, bedankt voor die mooie verhaal. Jeroen, Doik, bedankt. Succes. Bij de webshop. Ja, dit weer bient voor Joen. Dank voor jou ook voor de chin. En ik wens je nog een hele mooie Joen verder. Er zit echt niet vol in. Oh. Morgen komt de grutte nieuwe baas van Sportclub Jereveen naar de studio. Luc IJsinga. Nog maar correct ontwerp en nou al in biend.